We zijn van Heer van Omroep Friesland. We vragen jou, wat hing er bij jou boven de bank? Nou, een klok en een beret van mijn vader. Oké. Mogen we dat even zien? Ja, voor mij wel hoor. Ja? Loop maar mee. Ja, gezellig. Ja, wat hangt er boven de bank? Een klok en een beret. Juist. Ja, En waarom hing het hier, hè? De baret? is van mijn vader geweest. Die heeft 40 jaar bij de marine gezeten. Dus ja, hij is overleden. Dus dan maar een mooi plekje. Oh ja. Vandaar. Dat is een eerbetoon. Ja, eigenlijk wel. En denk je dan nog vaak on hem? Ja, ja. Ondanks dat het 3,5 jaar geleden is. Ja, toch wel bijna dagelijks of zo. Ja, ja hè? Ja. Je leert ermee leven of zo. Ja. Het is toch wel. Ja, het is echt iemand waar je van houdt. En als die dan wegvalt. Had ik het in het begin heel zwaar, maar naarmate de tijd leerden we echt mee leven. Ja. Dus ja.